De restauratie van de molen is bijna klaar. Het zeil is eraf en de sterren schanden weer rond. We gaan eens dichterbij kijken. Goedendag molenaar. Loopt de restauratie volgens planning? Ja, de restauratie loopt helemaal volgens planning. En alles gaat goed eigenlijk. En we liggen ook op schema. Dus eigenlijk kan het niet beter. En zijn er nog bijzonderheden ontdekt? Ja, er zijn wat balkkoppen. Dus de koppen van de balken waar de vloeren op liggen. Die zijn er meer slecht dan wat we in eerste instantie gedacht hadden. Dus dat is wel een tegenvaller. Maar voor de rest zijn er niet echt grote verrassingen geweest. Wanneer verwacht je dat de wieken rond kunnen draaien? Ik denk dat ze over een kleine week, want dan worden de wieken er weer ingestoken, dat ze al één keer ronddraaien. En ik denk half januari dat ik weer kan malen. En zijn er nog bruikbare spullen over van de molen? Ja, we hebben nog 2 roeders liggen, dus wieken. Die zijn weliswaar gedeeltelijk verrot, maar die kunnen we misschien nog voor iets anders gebruiken. En de oude staartbalk en de andere schoren, die kunnen we ook nog wel ergens voor gebruiken. Dat zijn we ook van plan. En van de oude lange spruit gaan we een ooievaarsnest maken. Nog eventjes geduld, dan kan de kap weer op en kunt u echt molenaar zijn. Het zal fijn zijn. Tot ziens!